Erik Bakker, opgelucht? Ja, dat is wel het juiste woord, ja. Zeker, heel erg opgelucht. Wat hadden jullie het moeilijk in de tweede helft? Het begin van de tweede helft. Ja, we begonnen gewoon heel slap. En je gaat met 1-0 rusten, dat is hartstikke lekker. Maar ja, als je dan 2 goals zo snel tegenkrijgt, eigenlijk uit het niks 2 diepe ballen en die vliegen er allebei in. Ja, en dan loop je in één keer achter de feiten aan. Dan moet je wel een beetje de knop omzetten, zeg maar. En dat hebben we redelijk gedaan. We zijn toch rustig op zoek gegaan naar de 2-2 eerst. En gelukkig kregen we een penalty. En dat hij dan op het laatst ook nog de 3-2 valt. Dat is misschien een beetje ook de fase waarin we zitten. En gedeeltelijk dwingen dat misschien ook zelf af. Nou ja, laten we eerst eens naar die eerste helft kijken. Want het was sowieso wel een moeilijke wedstrijd. Gelijkwaardige ploegen. Beide willen jullie wel voetballen, afjagen. Ja, waar valt hij? Hij valt uiteindelijk voor jullie. Jij maakt hem met dank aan de verdediger, hè? Ja, een beetje geluk, ja. Maar dat moet je soms hebben. Dus dat maakt later niet meer uit natuurlijk. Dus, nee, dat snap ik. Oké, maar dan ga je met 1-0 rusten en dan moet Vitas eruit. En ik heb de indruk dat even cruciaal was in dat hele proces achterin. Dat het daar helemaal even mis begon te lopen. Ja, ik weet het niet. Kijk, tuurlijk als je dan moet wisselen, dan is het altijd even zoeken, zeg maar. Er komt toch een ander type speler. Lucas komt linksback en Mart komt centraal. Dus dat is toch even een omzetting. En dan is het heel vervelend dat je meteen 2 goals tegen krijgt, absoluut. En die vielen heel snel achter elkaar. En dan zie je toch even dat jullie... Het was wel even tikkie, hè? Ja, tuurlijk is dat een tik. Ik bedoel, je staat 1-0 voor en dan verwacht je niet dat je 5 minuten later 2 achter staat thuis tegen ADO. Want ja, vooraf dachten we van deze wedstrijd moeten we gewoon winnen. Dan gaat het heel lastig worden, dat weet je, als je 2 in achter komt. Dus dat was absoluut een tik. Nou, en dan komt het publiek er even achter. Dan maakt die Roesnak eens even een actie. Nou, of het al een penalty was of niet. Nou ja, hij is licht geraakt, dus je kunt hem geven. Ja. En dan was hij weer, hè? De bakker shuffle, zal ik maar zeggen. Ja, een tijdje geleden, hè? Maar hij was er weer. Dus lekker. Ja. En dan is het 2-2. En dan zeg je af, wat sluipt er dan in zo'n ploeg? Sluipt er iets in van, nou gaan we winnen ook? Of hadden jullie op dat moment het idee van, oké, 2-2 is oké? Nou, we hadden niet 2-2 is oké, maar we wilden absoluut winnen. Maar we wisten wel de kracht van ADO is soms ook dat ze heel snel kunnen omschakelen met lopende mensen in de diepte. Zo kregen we die eerste 2 goals ook tegen. Dus daar moet je wel voor oppassen. Dus we wilden absoluut op zoek naar de 3-2, maar wel met beleid, zeg maar. Ja, nou en dan valt hij op deze manier. Daar was weinig beleid aan, hoor. Dat was gewoon een pantoffel eronder van Bijker, of niet dan? Ja, nee, die moest hij gewoon vol uithalen en dan vliegt hij er heerlijk in. Dat is geweldig. Wat een start, Erik. Wat een ongelofelijke start. 4 gespeeld, 2 gelijk, 2 gewonnen. Onvoorstelbaar. Ja, dat had denk ik niemand verwacht. Nu lekker een weekend vrij en dan weer een thuiswedstrijd tegen Groningen. Dus dat kan allemaal... kan een hele mooie start. Of ja, het is natuurlijk al een hele mooie start, maar dan moeten we tegen Groningen weer een vervolg geven. Ja, maar goed, die week rusten is weer wel lekker nu? Ja, tuurlijk. Ja, dat is absoluut lekker. Een paar dagen vrij, dus heerlijk. Lucas Bijker, blij, opgelucht. Hoe moeten we de stemming omschrijven? Ja, blij en opgelucht, denk ik. Ik denk als je 1-0 voor staat en dat je dan in zo'n kort tijdsbestek 2 goals tegen krijgt, ja, dan moet je heel opgelucht en heel blij zijn als je er zelf nog 2 weet te maken. Want dit was wel weer een heel raar potje, moet ik eerlijk zeggen. Of in ieder geval een rare tweede helft. Dit was een hele rare tweede helft. Want Vitas gaat eruit, jij gaat naar de linksback, maar Dijkstra komt in het centrum. En alsof alles even weg is. En binnen een paar minuten profiteerde ADO 2 keer. Ik interpreteer het misschien te eenvoudig. Maar wat vind jij ervan? Ja, ik moet heel eerlijk zeggen, kijk, die goals die vallen heel makkelijk. Kijk, of dat met die wissel te maken heeft, ja, dat wil ik niet zeggen. Ik denk niet dat het probleem is. Maar ik denk dat we gewoon eigenlijk iets te slap begonnen. En misschien wel iets te veel het gevoel hadden van... de eerste helft ging goed en nu gaan we dit gewoon zo doorzetten. Maar ja, als je weet dat ADO een ploeg is die eigenlijk ook volle bak wil gaan. Ja, dat doen zij in de tweede helft. En ik denk dat wij dat in het begin even hebben nagelaten. Ja, en dan kun je zien dat je tegen elke ploeg wel heel moeilijk gaat krijgen. Ja, maar dat mag je zeggen, want ze vielen wel heel makkelijk. Het zag er heel makkelijk uit allemaal. Hup, die lange bal erachter en daar ging hij weer. Ja, kijk, we proberen druk vooruit te zetten, net als de eerste helft. Alleen ja, valt die bal dan 2 keer goed. En dan staat het misschien niet helemaal goed. En waar dat wegkomt, ja, dat weet ik niet. En dat kan ik je nu ook niet zeggen. Maar je ziet wel dat er veel zo makkelijk gaten vallen. Ja, en dat mag gewoon niet gebeuren, want dan krijg je het moeilijk. En voor hetzelfde geld maak je niet die 2, of krijg je niet die penalty. Nee. Ja, en dan sta je hier weer met een heel zuur gevoel als je met 2-1 verliest na een 1-0 voorsprong. Dat sta je uiteindelijk niet, omdat het goed uitpakt. Die penalty goed versierd door Roesnak. En dan komt de 80ste minuut. En dan komt toch een memorabel moment in het voetballeven van Lucas Bijker. Die allereerste doelpunt in de Eredivisie. In het betaalde voetbal uiteraard, überhaupt. En wat voor doelpunt dan? Prachtig.
Ja, prachtig. Ja, ik denk dat ze wel eens mooier zijn gemaakt. Maar goed, Ja, hij klutste en hij schoot en wat deed hij allemaal? ja, ik weet niet wie hem allemaal aanraakte. En dat maakt me eigenlijk niks uit. Kijk, als ik vanavond op teletext kijk en ik zie mijn naam staan, dan ben ik al blij. Nee, maar goed, kijk, dit is mijn eerste goal betaald voetbal. En ja, daar ben je gewoon heel blij mee. En dat het zo'n beslissend is, ja. Mooier kan niet, moet ik eerlijk zeggen. Maar goed, aan de andere kant, ja. Iedereen die hem maakt, die mag blij zijn. Want dit zijn hele belangrijke punten. Een hele goede start nu. Ja, dat mag je zeggen, dat dit belangrijke punten. Want nu hebben jullie echt een fantastische start. 2 gewonnen, 2 gelijk tegen topclubs. Ja, de start kan eigenlijk niet beter. Nee, ja, kijk, als je 2 concurrenten pakt. Heracles uit, ADO thuis. En Vitesse uit is een bonuspuntje. En Twente, ja, daar baalt iedereen eigenlijk van. Dat je daar maar een puntje tegen pakt. Maar goed, als je nu kijkt dat je 8 punten, 4 wedstrijden. Ja, niks te klagen, denk ik zo. Staat er lekker bij, dacht ik. Volgens mij staan we er wel aardig voor. Henk de Jong, moeten we dit een zware bevochten overwinning nemen? Ja, maar de kerst van de voren verwacht je. Als je in Den Haag speelt, dan wordt het net een makje. Hè, dus ja, tot het moment dat we die in eerste in krijgen, hebben we het redelijk in de hand, goed in de hand. Hè. Nee, de eerste 4 minuten scherten hun in de plot en wij in de plot. Ja. Toen stond het even net. Maar de voornaam is dat we het langzaam oernamen en dat we ja, dan goed onder controle in. Alleen ja, dan krijg je 2 domme goals in die net mij. Hè. Dat zijn momenten waar we het goed te gaan. Maar dat ben ik leermomenten voor u jongens. Dat, ja, dan kunnen we met 40 stappen achteruit. Hè. Als hem verliest, dan is het natuurlijk waardeloos. Maar, hè, nog leermomenten, maar is het een waardeloos gevoel. Is die nou volle makkelijker. En de jongens zelf ik. En toen gebeurde er iets. Ik vind het publiek dat vernam gewoon dat wij steun nodig hebben. En ja, die gang in plaats van dat ze fluiten gaan, gaan ze er 3 dubbel achter staan. Ja, dan wordt het een volksfeest, dan wordt het een gekkenhuis. En daarin ben ik rustig blijven. Dan mag ik net te opportunistisch spelen, want dat wil hun graag. Want dan leidt de bal buiten netje. Maar daar hebben we gewoon goed in en hand in hand samen met het publiek. Nou ja, dat is het verhaal van de wedstrijd. De eerste helft kom ik dan mooi op een mooi moment voor. 1-0, de rust in. Ja. En dan moet Vitas eruit. Dan wisselst. Dan moet Mart Dijkstra in het centrum van de verdediging. Oké, een linkspoort. Lucas Bijker naar de linksback. Maar dan is wel die eerste fase in de tweede helft heel bepalend voor hoe het gaat. Want de Krijms gaan met 12 meer. Ja, heeft dat iets met die wissel te maken? Nee, het had helemaal niks met de meisjes. Want dat weer dus gewoon balverlies op andere posities. En de tweede weer in de diepte achter Mara. Ja, dan best eventjes uit positie. Maar het had niks met Mart Dijkstra te maken. Ik vind dat Mart het goed in had. Bewust kozen voor Mart, want anders krijg je weer een riochspoor op links. En daarom hebben we Lucas erin gezet. Maar dan krijg je eigenlijk nog maar in je kant voetballen. Ja, bewust kozen, Lucas daar en een matje die rechts en links kent. Dus dan kies je misschien in de snelheid dat je wat kwetsbaarder bent. Maar wij willen gewoon goed voetballen. Dus we hebben bewust gekozen om Mart te zetten. Ik vind dat we dat letterlijk goed hersteld hebben en dat we daar toch die wedstrijd wonnen. Ja, want dan komt het moment van Roesnak, die het op een prachtige manier in de section dat duel omgeeft. Een tikje krijgt in de penalty. Ja, en dan ben je weer, hè? Ja, maar dat doen we goed. Roesnak wie het wel bepaald, mag ik zeggen. Dat maakt je weer goed. Maar hij is voor de hele ploeg mooi. Ik vind het belangrijk voor Erik Bakker dat er een Sabie zit en dat het er 2 in leidt. Dat is voor hem goed. Die had krijg ik even een drukkertje nodig. Daar ben we altijd mee bezig. Kom op Erik, kom nou eens uit die comfortzone is een mooi woord. Maar ja. Toen maar man, je kan goed voetballen. Nou, en dan maak ik 2 goals. Ja, het shot wel aardig, moet ik zeggen. Nou ja, dat is een understatement. Als je naar de stand zoekt, en dan ook maar even een scorebordjournalistiek. 8 punten uit 4 wedstrijden, 2 gelijk, 2 woen, nog niks van hen. Het is toch een superstart? Ja, de kerst voor Cezar, het is gewoon geweldig voor ons. Ja, wat ik steeds zeg, we gaan een hoop naar je jongens en we moesten naar je teammaatje. Maar gelukkig ben ik een mooi steltje blijven, maar de meeste gewoon 4 basisspelers. Dus het gaat wat op en del. Maar als mij op en del en mijn strijd en passie waar we hebben, of we daar de punten mee pakken, ja, dan wist het aan alleen maar beter. Nou, laat het nog maar een paar weken voortzetten. Zo. Eerst even rust. Komt dat goed uit? Of weer dat vervelend dat je zo'n beetje in zo'n heerlijke flow zit? Nee, dat komt goed uit. Die jongens die krijgen lekker 3 dagen vrij. Dat had ik nodig. En we hebben bot traind. We hebben trainingsdagen en dan zitten we 2 een hele uur op veld. Achter elkaar. Ja, dan ben ik wel eens wat vermoeid. Nou, dat komt nou even mooi dat we nou even straks over weekend even lekker vrij aan kunnen. Je is lekker vrij, maar zoveel punten in de pocket. Ja, maar het viel zelf ook wel lekker. Ja, lekker hoor.